Een van de geliefde deelnemers van B&B Vol Liefde, Els, kreeg recent een speciale make-over van de bekende stylist en visagist Leko van Zadelhof. Els, die voor het eerste gast was bij Robert Jan in Schotland, schittert nu in een compleet nieuwe look die op Instagram werd onthuld. Leko deelde trots vier foto's van zijn werk met de enthousiaste caption Glamming de leuke, lieve Els. Vanaf dag één in mijn hart. Els straalt in haar nieuwe glamoureuze look, met een blond kapsel en de kenmerkende Lekoloop-make-up, waarbij de ogen mooi zijn aangezet en de lippen licht van kleur blijven. En een wimper mag natuurlijk ook niet ontbreken, voegt Leko lachend toe. Hij vertelt verder dat ze tijdens de make-over veel gelachen hebben. Zoals we dat gewend zijn van de altijd vrolijke Els. En dat maakt haar nog knapper. Tot snel, lieve Els. Els zelf is ook dolblij met haar transformatie. Onder het bericht laat ze een enthousiaste reactie achter. Wat een fantastische Leko-dag, dankjewel voor deze nieuwe look. Diepe buiging, knappert. Lieve groet, Els, de makeover van Els bleef niet onopgemerkt. Leko's volgers zijn razend enthousiast en reageren vol lof. Wat een gouden handjes heeft die man, schrijft een fan. Was ik maar net zo'n bofkondje voor zo'n mooie metamorfose. Ook bekende Nederlanders laten van zich horen. Monika Geuze vindt het resultaat zo mooi, terwijl Leontine Borsato Els complimenteert met zo leuk. Knappe Els. Vroekje de boot voegt eraan toe, wauw, wat een beauty en lekker loopje hoor. Ook Marijke Helwegen en Quinty Trustvul zijn onder de indruk. Geweldige look voor sterke, charmante Els, schrijft Marijke, terwijl Quinty het omschrijft als tijdloze chic. Els lijkt met deze transformatie een tijdloze schoonheid te zijn geworden. Die bij velen diepe indruk heeft achtergelaten. De makeover benadrukt niet alleen de uiterlijke transformatie, maar ook de sprankelende persoonlijkheid van Els, die met haar charme en humor iedereen om zich heen blijft betoveren. Dankzij de gouden handen van Leco van Zadelhof straalt ze nog meer dan ooit tevoren.